Goedenavond, dit is Zeeland nu met het belangrijkste nieuws van vandaag. Tijdens een inval gisteravond in Vlissingen heeft de politie een man in zijn been geschoten. Dat gebeurde in een woning aan de Kasteelstraat. Eerder op de avond had de politie een melding gekregen dat een man voor onrust zorgde. Om de situatie onder controle te krijgen werden een onderhandelaar en het arrestatieteam ingezet. Naast de man raakte ook een politiehond gewond. Het moet een keer afgelopen zijn. Al dat schelden hoort niet op een voetbalveld thuis, vindt VV Kloetingen. En daarom worden er nu nieuwe maatregelen getroffen. De afgelopen periode hebben we toch wel weer een aantal malen gehoord dat er woorden zijn gebruikt die je niet op en rondom een veld wil horen. En waar mensen ook gewoon echt wel last van hebben. Iedereen weet dat schelden is kwetsend en dat wil je niet. En we hebben gemerkt dat het nodig is om daar even wat extra de nadruk op te leggen. Hoort schelden ook eigenlijk niet een klein beetje bij die sport? Nou, nee, eigenlijk niet. Sport is wel emotie, maar dat wil niet zeggen dat je dan scheldwoorden hoeft te gebruiken. Als spelers toch schelden met ziektes of discriminerende teksten roepen, worden ze door de trainer van Kloetingen direct van het veld gehaald. Ze riskeren dan een schorsing van 1 wedstrijd. Een goede zaak vinden ook de toeschouwers. De gemoederen lopen wel eens op en dan wordt er wel eens wat gezegd. En langs de kant hoor je niet altijd wat er op het veld wordt gezegd, maar je hoort het via de jongens wel eens terug. Ja, ik vind het wel een goede zaak dat daar ook door de wedstrijdleiding ook wel kort op gezeten wordt, ook om het niet verder uit de hand te laten lopen. En ik vind het een goede zaak dat er nu ook verenigingsbreed vanuit Kloetingen wat aan gedaan wordt. Kloetingen hoopt hiermee ook een voorbeeld te kunnen zijn voor andere clubs. Het is een groot vraagstuk voor Zeeuwse werkgevers. Hoe moet het straks als de oostbuis van de Westerschelde-tunnel 4 maanden dicht is voor de grootschalige scheurreparatie? De zorgen die er op dit moment leven is met name duidelijkheid. Hoe zal het reserveringssysteem eruit zien? Wie mag van het reserveringssysteem gebruik maken en op welk moment? En bovenal, hoe zal die dienstregeling van de tunnel eruit zien? Want de westbuis blijft wel open, in bloktijden en op reservering. Het is vooral de bedoeling om de tunnel in die maanden te vermijden en gebruik te maken van het openbaar vervoer of samen te rijden. Dus je zal echt moeten gaan kijken om tijdelijke parkeerplaatsen in te richten, waar mensen met hun eigen wagen naartoe kunnen, waar ze overstappen op collectief vervoer. En dan aan de andere kant van de tunnel natuurlijk, ofwel door een bedrijf, een organisatie, of verder met het openbaar vervoer gaan naar de plek van hun bestemming. Daarnaast wordt een beroep gedaan op de creativiteit van werkgevers. Daar kijkt Courtois zelf ook naar binnen zijn havenbedrijf Ovet met vestigingen in Vlissingen en Terneuzen. Heel persoonlijk zelf ga ik wisselen met mijn financieel directeur, die alle dagen naar Terneuzen moet. Ik moet alle dagen naar Vlissingen-Oost. Dus wij nemen gewoon elkaars kantoor in. Dus een zeer creatieve oplossing die alvast 4 tunnelpassages per dag vermijdt. De werkgeversorganisatie vreest dat de economische gevolgen van die gedeeltelijke tunnelafsluiting volgend jaar januari groot zullen zijn. Maar weet ook dat het nodig is. Alleen is het maken van concrete plannen nu nog lastig. Uiterlijk 1 mei weten we hoe dat reserveringssysteem eruit gaat zien. En dan pas kan er echt actie worden ondernomen. Boeren krijgen bijna niets meer voor hun aardappels en verkopen ze daarom zelf. In Drijschoor liggen honderden tonnen klaar. Ik heb het in de krant gezien dat ze dus zo omhoog zaten met die aardappels. Dus ik denk, waarom rijden we er niet even heen? Aardappels hebben we altijd nodig. We gaan het paasweekend naar onze kinderen. En die zeiden, oh leuke actie, neem wat mee voor. En dan komen we zien met paaseieren, maar met paasaardappelen. Door een groot overschot in Europa is de prijs ingestort. Soms krijgen boeren nog maar een paar cent per kilo. Het is gewoon echt verschrikkelijk eigenlijk. Daar lig je gewoon echt van wakker. Want je denkt wel, wat moet je ermee? En je hoopt maar dat je er vanaf komt. En gelukkig heeft de afnemer dan vorige week wel gezegd van, ik kom er nog een keer om. Ja, je moet er niet aan denken dat ze een hoop in de schuur blijft liggen. Van wat moet je er dan mee? Dus ja, daar hopen we maar op. We hopen dat de prijs nog iets doet. Maar ja, niet voor kostprijsdekkend. Dat zal heel laag zijn, die prijs. Daarom verkopen ze hun aardappels nu zelf op het erf voor 25 cent per kilo. De rij wordt steeds groter en groter. Dus ja, daar zijn we hartstikke blij mee natuurlijk dat mensen. En het is ook een beetje om mensen bewust te maken van de situatie. Van ja, zoveel ligt er nog, zoals hierachter te zien. En ja, dan kunnen mensen zien van hoe gaat dat en wat doet dit met een bedrijf zoals bij ons. Op deze manier hoopt de jonge boer dat de oogst toch nog iets oplevert en niet verloren gaat.
Hoek krijgt na een kwartier in de wedstrijd tegen Katwijk een vrije trap. Noah Aalteman op het hoofd van Wout en Engelsman. En daar is dan meteen de 1-0. Hoek heeft vorige week met 2-1 verloren bij Hekkensluiten, IJsselmeervogels. En trainer Gerard de Nooijer wilde graag een antwoord van zijn selectie. En dat krijgt hij dus. Maar het vervolg van de wedstrijd is wel moeizaam. Het duurt tot de 75ste minuut voor de 2-0 valt. Dintsula gaat alleen op de keeper af. En zorgt voor de bevrijding bij de thuisploeg. En Hoek gaat dan ook op jacht naar de 3-0. Jarno Leon aan de bal. Krijgt dan een strafschop mee in de blessuretijd. En Dintsula gaat opnieuw achter de bal staan voor zijn tweede van de middag. Maar hij mist. Hoek wint wel. En geeft trainer Gerard de Nooijer een mooi verjaardagscadeau. We begonnen deze zaterdag met een mix van zon en wolken. En het was ook best aangenaam, want er stond weinig wind in de ochtend. En op een terrasje uit de wind was het goed toeven. In de middag nam wel de bewolking toe door een passerend warmtefront met lokaal een spatje regen of motregen. Vannacht zijn er weer opklaringen bij een krachtige zuidwester en minimumtemperaturen van 11 tot 13 graden. Morgen, eerste paasdag, start met wat regen, maar al snel wordt het droog en krijgen we de zon te zien. In de middag volgen er dan wel weer enkele buien. En het wordt ook frisser morgen met een maximumtemperatuur van 12 graden en een krachtige westelijke wind. De tweede paasdag verloopt droog met meer zon en dan wordt het ongeveer 13 graden. En na de paasdagen wordt het nog zachter in Zeeland en stijgen de temperaturen door richting de 18 graden. Tot zover Zeeland nu, straks Zeeland de Week met de hoogtepunten van het Zeeuwse nieuws op een rijtje.